Yo mensen en welkom bij weer een gloednieuwe video hier op mijn kanaal. En met vandaag ben ik terug met FIFA Madness nummer 2 met niemand minder dan mijn teamgenoot Aristoten. Aristoten, stel jezelf eventjes voor. Yo mensen, ik ben Aristoten Dounou, 23 jaar. Ik ben ook de e-sporter van AZ. Ja, teamgenoot van Dani Visser. ja, zeker weten. Hey Aris, ik heb iets leuks vandaag. Ja, ligt eraan. Ik heb het Aris van tevoren nog niet verteld. Ik ga het nu verklappen. Je kan in FIFA zorgen in een friendly dat elke speler op 100 of 10 chemistry staat. Dus wat wij gaan doen, is we gaan ons hele team omgooien. Keepers in de spits, centerback op 10. Bla, maakt niet uit wat je doet. We gooien iedereen op een andere positie. Maar de regel is dat geen één middenvelder op het middenveld mag staan. Geen één verdediger mag in de verdediging staan. Je snapt me. Ja, precies. Dus ik zou zeggen, doe je team even en dan gaan wij door naar de video. Jongens, zoals je kan zien, dit team is van mij. Ik heb een grappig team. Ik heb Mandy op doel, Eusebio op linksback, Gullit en Ronaldo centerbacks, en Mbappé rechtsback. Dan heb ik Militao en O en Neymar op CVM. Dan heb ik op 10 Gullit, de linkerflank Adama, Traoré, rechtsback. Op een rechtercam heb ik Areola en in de spits heb ik Gini Wijnaldum in vorm. Gini! Wordt een heel leuk team. Ik heb dus 100 teamgeest met dit team. Iedereen staat straks op 10. Laten we gewoon de pot van start gaan en dan laat ik zo in-game nog even Aris zijn team zien. Hij is er. Kijk dan, we hebben allebei 100 chemistry. Daar staat hij, jongens. Aris speelt op Jens zijn account natuurlijk ook van AZ. Verhuurd aan ADO natuurlijk. Gaat ook Eredivisie spelen. Maar hij is op zijn account. Want hij heeft zelf natuurlijk geen account op de PlayStation 4. Ik zou zeggen, Aris, laten we lekker van start gaan. Ja. Gaan en zien wat er van gaat komen. Even een shout-out naar Jens, toch? Lidos, dankjewel voor het delen van je team. Ja, vergeet natuurlijk niet Aris te volgen op Insta en natuurlijk op YouTube. Hij heeft zelfs een YouTube-account. Gaat erg lekker de laatste tijd. Ja, dus... Ja. Thanks. Zou ik heel garderen, man. Jij wil in ja precies. Ga niet met die Glitch Kids spelen. Glitch Kids dus. Glitch Kids. Ja, wat? Okay. Die geven me meekrijgen, ik zeg. Meekrijgen. Het wordt een heel grappig team. Iedere speler in je selectie heeft perfecte teamgeesten. Ja, oké dan. Zie je de Vos, jongens. Vergeet ik zijn, man. Ja, hij heeft gewoon Mbappé in de spits. Tuurlijk, ja. Het is een CDM, hè. Ja, hij heeft Mbappé in de spits, dus yeah. Ja. Het is een CDM. Hey, Nee, ga me niet vertellen of ik hem niet uitzien. Maar nee, op rechts voor. Hij wilt winnen, dus. Jongens, dit is Arisa team. Mbappé spits. Mandy links voor, Mane rechts voor. Ja. Ik is toch een beetje jammer. Is toch een beetje jammer. Ja, want ik heb Virgil op CDM, hè. Ja, ik heb Virgil op 10 gehad. Big Virge. Ja, maar Virge kan wel spelen, hoor. Ja, op CDM ook wel, ja. Bro, blij. Kijk eens, Manny. Ren. Manny, ren. Oh, joh, Kante, ja. Kante op rechts weg. Okay. Dat is een fenomeen, hè, Kante. Ja, man. Kijk eens, Manny. Bro, blij. Daar komt de Ruud. Daar komt de Ruud. Ja, ik moet wel uit de buurt van Ruud blijven, want dan komt alles goed. Kijk, Virge. Man, lekker rennen met... Hey. Mbappé, tuurlijk. Ik ga playa! Ja! Oh, dit is Mbappé. Nee, joh. Oh, wat is dat voor aanname grap? Ja, lekker man, die grap, jongen. Wat is dat voor aanname, baas? Is Killian. Kijk eens. Huh? Man, die wat een beest, kijk dan. Shit, ik had geen idee. Nee, maar mag beter, man. Kijk, Areola. Hij wordt weggedribbeld door Areola, dus. Ik kan niet draaien, die Areola. Ik kan niet draaien. Helaas, man. Killian. Tuurlijk. Ah, dit is wel een monster op doel, moet ik zeggen. Wie is dat, hoor? Mandy. Mandy. Die Mandy op gold is. Bird, hallo. Wat? Zou hij er blind om me heen? Ja, wat zie ik al? Wat zie ik? Dat doet hij ook in het echt, ik zweer dat werkt. Bizar. Wat mooi zeg. Wat een fenomeen. Hij gaat lekker rennen toch? Zo
doodlachen. Ja, ik heb Wijnaldum weinig gezien, man, bij jou. Ja, hij staat Spita toch moeilijk te bereiken. Ja, hij is ook niet zo sterk, toch? Huh? Oh, zeg me niet! Wat zie ik allemaal? Oh, wat zie ik? Mijn ogen. Bijna werd hij doodgemaakt. Mijn ogen. Huh? Ja. Heel erg bijna. Als ik die oma erin ging, dan ging je huilend naar huis. Hij kan niet passen. Oké, jongens, 0-0. 0-0 bij rust. Spanning en sensatie. Huh? Ja, hij tackelt door hem heen. Furge. Big Furge tegen Big Furge. Die andere Furge maakt hem dood, dus... Oh jee, Ariola. Scheids! Oh! Kijk, zat een paas. Kijk, zat een paas. Daar gaat hij. Mbap. Mbap. Mbap, Militao. Kijk, nee! Neymar, stap goed in. Ja, Eusebio stapt goed in. Blind, zeg. Gaat hij een actie maken? Dat gaat hij doen. Hij ziet Mbappé. Wow. Wat een aannamegap. Bro, blij. Tuurlijk, lekker spelen. Deze skills dus. Heerlijk, boys. Ja. Nu gooi die counter eruit met Militao. Huh? Wat? Dat was niet ik deed fake shield, hè? Lijp. Helaas is die te traag om van begrip. Oh jee. Kijk eens, daar gaat hij. Gewoon weer blind rennen. Oh nee, of toch niet. Goed, Kante. Lekker naar die bal kijken. Kijk eens, Mbappé. Huh? Mandy? Hij past. Nee! Hey, Loro! Tuurlijk! Helaas. Oh, laat me een dansje doen. Huh? Zo, jouw verdediging lag ineens helemaal open. Die AI, die... Ik heb druk zetten met team aangezet, man. Want het is niet leuk als er niet gescoord wordt. Hij wilde me doodmaken, dus... Ja, man, die, kom op, man. Je kan toch wel skillen, gat. Helaas, Ariola, mijn linksback. Ik ga niet blij, dus... Golasso! Neymar! Nee. Neymar kon Neymar niet verdedigen, helaas. Kijk hem. Oh, Neymar. Hij dribbelt er langs, dus. Hij dribbelt er langs. Kooltje. Kooltje. Oeh, hocus pocus. Hocus pocus. Oh. Wat is het vervelend om het Neymar missen achterin te moeten? Ik wil ze gebruiken, maar ja. Ja, precies, ja. Helaas. Ariola. Ariola. Je wacht met Ariola opstomen, man. Adama, Adama, Adama. Weet je hoe eng het is als Adama rent, grap? Adama. Kijk, Messi, wat een... Messi is een fenomenale verdediger, dus. Wat een verdediger, die Messi. Helaas, man, helaas. Tuurlijk. Oh, niet. Oeh, 1-1, jongen. Gaan we verlengen? Tuurlijk gaan we verlengen. Tuurlijk, man. Moet wel de winnaar komen. Hij wil possession play blijven houden, dus... Normaal gesproken is het ook echt niet zo, maar... Ik weet echt niet hoe ik met Jens' team wacht. Wat voor opstelling speelt hij gehad? Hij speelt 4-4-2 en 4-3. Hij kon niks houden, helaas. Ja, hey, we gaan geen penalties nemen ofzo. We moeten wel echt... We moeten winnaar komen. Panels dus. Nee, man. We zijn nog niet klaar. Pedals. Pedals. Bro, ga aanvallen. Bro, waar moet ik heen dan, grap? Hier, ik val aan. Blind. Hier, blind. Blind. Hai. Man, nee. Kijk, werkt veel beter, toch? Ja, het is het van voorzetten. Tuurlijk. Let's go. Heeft die bal? Ja, sorry. De choke, hij choked hem. Hij choked keihard dus. Dit is echt geen hij joke. Hij choked. Hij choked. Wat een choke. Choke. Ja, ik maak je dood. En het... Mbappé. Maak je dood. Ik gooi blinde. Ik gooi blinde buitenspel van. Hey man. Badass! Wat was dat voor missen van Mbappé, gap? Doe normaal.
dood. Zeg me niet! Oh. Is man. Smerig. Man. Oh. Adama. Adama. Ajam. Zo? Ja, hij wordt blind door het midden dus. Hij zit op de lat. Is dit? Nee, man. nee. Helaas. Helaas. Oh. Hij weet niet hoe die pedo's moet schieten, dus Areola met een pedo, jongens. Hij gaat erin. Nee. Helaas. Areola. Ik kan wel keepen van het wel. Wat lijp, zeg. Ik is... Oh, Virgil. Virgil, oké, okay. Big Verge, Big Merge. Oké, oké. Nee. Oh, lijp gered. Zo, man, die is heel blij dus. Wat een monster. Hi, GG. Hey. Maar oprecht, ik ben wel gerikt, man. Eerlijk is eerlijk. Bro, het gaat hier niet om de winst, jongen. Je moet gewoon kloten. Nee, nou, dit was fantastisch, man. Ik zweer het. Dit is echt een leuk concept. Helaas, ik gooi een blinde buitenspel van. Ik gooi een buitenspel van, dus ja. We zijn als Blanke wat geschoten of aan had genomen, überhaupt, was het ook een cool. Ja, maar ik mag toch wel verwachten van iemand van 900k dat hij deze erin schiet, man. Ja, helaas. Maar ja, was lachen. Oké, jongens, dit was eigenlijk alweer de video voor vandaag. Ik heb naar panels kunnen winnen. Het was lekker weer een klootpotje met centerbacks die op de spits positie liepen. Areola op het middenveld. Oftewel, wat Ari soms al zei, het was je hart vast te houden. Als je in bepaalde posities met die spelers kwam. Ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken. Vergeet niet te abonneren. Te liken en te abonneren op Ari zijn kanaal. En dan hoop ik dat ik jou bij de volgende video terugzie. Daarom, laters.